De dag begon zo mooi met zinnen, maar stadig kwam er meer en meer hege bewolking voor. Ja, en dat had dan te krijgen met storingen, maar die storing zou u net bereiken. Joen en vannacht eerst nog wat bewolking, maar stadig ik weer opklerend waar. En dat betekent een temperatuur om bij de 5 of de 6 graden heen, op de eiland 9 of 10 graden. En de wind komt uit het westen tot noordwesten waai, die helpt aan. In het watergebied ontkrijft zich, krijgt 4 van 6, maar verderop op het verste loon een krijgt 2. Grote verschillen dus. Morgen een dag met zinnen, bewolking en een temperatuur om bij de 13 graden heen. En de wind komt morgen uit noord-noordwest en die is zwak of matig, maar kan in het watergebied nog even vrij krachtig wezen. In de joentijd in de nacht zakt de temperatuur naar zo'n 5 of 6 graden. En dan zetten we op naar het fruitsjoch. Waasje, een droge dag. De zinnen erbij, temperatuur 13, misschien 14 graden, dan gaat het maar op zo'n 14 graden. En net al te volle wind, dat toch zult wat noffelijker aanvielen. Toonje, ik nog een droeg waartype, maar dan gaat de wind wat meer naar het zuidoosten en dan wordt het uiteindelijk wat wetterkoud. Maar het blijft nog droeg. Op vrijdag is het oorwaar, dan komt dat ruimwetter dan, ruim, letter buien, een temperatuur ik op vrijdag zou om bij de 14 graden heen. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsje.